Wat ik me kan herinneren was dat ik mijn album had uitgebracht, Roadtrip, en dat ik daarmee op tour ging. En dat ik dat vet kut vond, die tour, want ik stond allemaal liedjes te spelen die ik 3 jaar daarvoor had gemaakt. En toen was ik 14 of zo. Maar in ieder geval, ik had die tracks al vet lang liggen en ik ging daar optreden met liedjes van toen ik 14 was. En toen op een gegeven moment was ik dat een beetje beu. Toen ging ik vet strakke studio schema's maken van oké, boys, we gaan nu met z'n allen studio. Belden we gewoon de hele gang op en gingen we gewoon misschien 3 dagen achter elkaar door om te slapen. En in die sessie heb ik eigenlijk een album gemaakt en de openingstrek van dat album was Het Reservaat. Ik was een kleine tata in de les, alle dagen, ik zei weinig tegen vrienden, ik vertrouwde kids niet. Camel in mijn mond, elke maal fucking pauze riep ik, ik geef weg geen kolo als mijn ouders dit zien. Jaren gaan voorbij, voel me ouder misschien. Merk dat ik al die mensen nauwelijks zie. Nachten in de studio, bouwen dit G. Kan al lachen als ik straks weer de blauwe lucht zie. Ah, ah, ah. Kijk, de track Het Reservaat gaat eigenlijk over een periode dat ik echt ging beseffen op wat voor omgeving ik eigenlijk ben opgegroeid en waar ik woon. Het gaat over de plek waar we nu zijn, zeg maar. Je ziet hier is een meer, is afgezet met hekken. En als je hier bent, dan lijkt het om de een of andere reden alsof je bent opgesloten in een bepaald gebied. En het is heel dicht bij de stad, maar je ziet niks van de stad. En als je naar achter kijkt, of naar links of naar rechts, dan weet je ook niet wat daar is, want je ziet alleen bossen. Het lijkt gewoon alsof het afgezonderd is van de rest. En zo zie ik het eigenlijk ook met de stad Oosterhout. In de tijd dat ik de track maakte van het reservaat, ontdekte ik ook pas echt dat het zo zit, zoals ik zeg in die track. Ik vertel het op die track zeg maar alsof ik al vet lang weet dat Oosterhout vet afgelegen is en dat ik dit een reservaat vind. Maar eigenlijk, op het moment dat ik die track maakte, Het Reservaat, begon ik het pas te ontdekken, omdat ik deed mijn eerste tour in het land en ik kwam voor de eerste keer echt op veel plekken en grotere steden. Weet je, als je hier bent, ik denk, alle mensen met wie ik op de middelbare school heb gezeten, die zijn nog nooit in Groningen geweest, in weet ik veel, Arnhem, Nijmegen, die zijn daar nog nooit geweest. En ik ging daar opeens optreden, het was opeens van wow, en al die steden hier is het wel echt lijp en bij ons is het gewoon helemaal niks. En toen kwam ik vanuit die vibe weer terug, hier. En toen ontdekte ik pas wat voor kracht eigenlijk deze plek heeft op mij, zeker nu ik bijna soms gewoon 3 weken hier niet ben en dan opeens hier ben, kom ik hier tot rust en vind ik hier mijn inspiratie. Ik heb veel geleerd van het vallen op mijn bek. Ik heb veel geleerd van het vallen op mijn ex. Ik heb veel geleerd van het vallen voor de stacks. Dus ik zeg het mijn stad en neem alles om mijn nek, mijn vredespijp. Een bar die ik volgens mij rapte op een track die ik voor het reservaat had gemaakt was van we pasen zoveel pijpen dat mijn crib een reservaat is. En dat ging gewoon over het feit dat er zoveel werd gerookt en zoveel werd rondgegeven dat je zou kunnen denken dat wij meteen een ritueel bezig waren zoals Indianen. En dat is gewoon in onze fantasie gekoppeld geworden aan het reservaat. En het reservaat is niet per se een negatief iets voor mij, denk ik. Het klinkt wel negatief zoals ik het vertel van ja, het is vet afgezonderd. Maar voor mij is het wel iets positiefs. Ik ga hier zeker nog blijven tot ik mijn album een album heb gemaakt die dat gevoel wat het reservaat eigenlijk heeft gestart perfect weergeeft ofzo. Het reservaat is voor mij niet per se nog de perfecte uitvoering ervan, maar het is voor mij wel het begin geweest van een nieuwe periode. Ja, qua creativiteit, denk ik. Ze komt met het OV naar Ootje. Ik mag niet weg, het reservaat is van mij. Ah, ah, ah. Ik praat die bitch in slaap, net als Klaas vaak. Ik doe dit voor Londen, net als Hazard. Mijn tata's weten wel we over aap praat. Ik behandel jouw beats als een aap, pas. Alles wat je maakt. Ah, ah, ah. Ik praat die bitch in slaap, net als Klaas vaak. Ik doe dit voor Londen, net als Hazard. Mijn tata's weten wel we over aap praat. Ik behandel jouw beats als een aap. Ja, kijk, wat die bars zijn gewoon eigenlijk een verzameling van allemaal shit door elkaar. Ik praat die bitch in slaap, net als Klaas vaak. Jullie weten zelf. Ja, mijn vrienden weten wel waar het over gaat.
ik behandel jouw beats als een apaat. Ja, ik weet niet. Ik maak gewoon zelf mijn beats, weet je. Als mensen sturen mij wel eens beats en ik krijg daar geen gevoel van, of bij ofzo. Ik denk van ja, is leuk dat je het doet, maar ik krijg er geen bijzonder gevoel bij. Ik ben daar een apaat voor. Eigenlijk klopt het allemaal wel gewoon bij elkaar. Dus gewoon, mensen die uit Oosterhout komen weten ook gewoon hoe weinig je er doen is. En ja, hoe erg je afgezonderd lijkt van de rest. Ik denk juist door die afzondering hier zo, ben ik juist nu wie ik ben. En ja, anders was ik sowieso ook niet gaan rappen, denk ik. Dat is waar het over gaat. Hip-hop.